De laatste periode van de middeleeuwen wie Friesland rijk aan kleesters. In 1500 waren er zo'n 50 van in Friesland. En ze hadden een wichtige rol spelen in de maatschappij. De kleesters waren vooral het plak dat bidden waard voor het zielenheil van de deren. Maar ze hadden ook een belangrijke economische functie. De monniken, die deden aan landbouw en handel. En bij het onderlezen van zeedieken en het vruchtbaarmaatje van nylon spelen ze ook een wichtige rol. De kleestertijd had zo'n 400 jaar door. De eerste kleesters waren stichten in de 12e eeuw. Maar de opkomst van de reformatie in de 16e eeuw werd Friesland protestants en kwam er een eind aan de rol van de katholieke kleesters. Nadat Friesland in de 8e eeuw kerstenen is door de Franken, werden er wel kerken gebouwd, maar het duurt nog lang voordat de eerste kleesters opruchten worden. Steedkundig verhoort er intussen een volle soort. Na de deur van keizer Karel de Grote in het jaar 814 valt het Frankische Rijk uiteen. Eerstelijk van de Franken vormt het hem een nieuwe supersteed. Het Roomse Rijk. Dit land beschouwt hem zelfs als de opvolger van het machtige Romeinse Rijk, dat een paar honderd jaar eerder de baas weer in Europa. Het Roomse Rijk strekt hem uit van Noord-Italië aan Duitsland en de lege landen, inclusief Friesland. Binnen het Roomse Rijk krijgen de Friezen op een doer een min of te meer zelfstandige positie. Dit is de tijd van de Frieske vrijheid. Pas in de 12e eeuw worden de eerste kleesters in Friesland opgericht. Er worden zo'n 50 gebouwd. De Friesen zelfs dragen grif bij aan de oprichting van de kleesters. De mensen leeuwen in die tijd dat, hoe meer als er van je bidden wordt, wat beter plak je jou nooit de dingen in de hemel krijgen. Ze hadden dus belang bij dat er voor haar zielenheil bidden wordt. En willen daarom graag mooi helpen aan de stichting van de kleesters. Benamen Riekeleur Skinkelaan. En brengen vaak een zoon of een dochter in het kleester onder. Zo komt 1/5 pad van de Frieske groen in handen van kleesters. De grootste en belangrijkste kleesters binnen Klaarkamp en Mariëngade. Ze hebben overal in Friesland kerken en kapellen in bezit, maar ook boerkerijen en huizen in de steden. Klaarkamp en Mariëngade jaren daar twee rivaliserende geloofsgroepen. De Cisterciënsers en de Premonstratenzers. Beide partijen drukken een grut stempel op het Frieske kleesterlandschap. In het Grijzer Aduard, dat dan nog bij Friesland heet, wordt het grootste en machtigste Frieske kleester online. De Bernardesabdij, dochterkleester van Klaarkamp. Typerend van Mariëngade en Klaarkamp is dat er naast de kleesterbroeren exaneemde liekebroeren werkje. Dat binnen mensen die het niet waande houden met het religieuze werk, het bidden, maar met gewone duistere zaken. Zo komt het dat beide kleesters ook grote landbouwbedrijven krijgen en hebben bemoeien met zaken als turfwinning en handel. Maar ook met de ongelist van zeedieken. En daarmee eindigt de tijd van de tijd. Van zelfs binnen de Frieske kleesters ook de cultuurdragers van die tijd. In de kleesters wordt studeren en lezen. En er wordt prachtige handschriften schreeuwen en oerskreun. De tijd van de Frieske vrijheid is politiek bezoen een onreistige. Er is net een grote centrale macht die het alles en elkenien in de strengen houdt. De monsen en abten van de grote kleesters hadden de functie van vredestichters. Dat rint liep wel eens net altijd een goed aan. In het kleester Liddelum bij het Chomerum wordt de abt deerslaan door de liekebroren van zijn eigen kleester. Dat is in 1322. En die moord is het iere begin van het aanrinnende gezag van de kleesters. Maar het grote verval zet pas echt in als na 1520 de reformatie opkomt. Onder leiding van kerkhervormers als Luther en Calvijn komt er in het hele Roomse Rijk een beweging op gang tegen de katholieke kerk. Friesland komt onder invloed van Calvijn en wordt in 1580 Calvinistisch. De katholieke abten en monsen raadje haar gezag kwijt en de kleesters hebben van nu aan geen volgeling en dus geen functie meer. De steden van Friesland besluiten in 1580 dat alle kleesters wel opheft worden kunnen. Dat smiet het Frieske bestuur een schot aan rijkdom op, want alle loon om een kleesters heen komt nu in het bezit van de provincie. Die kent er mooi de nieuwe protestantse doemnis van betalen. En
de nijoprichte Universiteit van Frenchier. Kwart na 1580 worden haast alle kleestercomplexen opbrutst. En daar terug is er nou zo goed als niet meer waarom te vinden van de oude glorie van de Friese kleesters. Gewoon plakt naar mijn herinnering nog wel aan die tijd. Bij het Sumerum luidt nog altijd het gehucht Kleester Liddelen. Even verderop luidt Kleester Anjem. En de naam Skiermons Eeg vertelt dus dat dit eer het eiland wie van de Skiere Monsen. Monniken met de grieze pij.